Van harte welkom, lieve mensen, hier in het mooie Rijsbergen. Van harte welkom op de grote dag van Poetri en Richard. Zo fijn om jullie erbij te hebben. Het Bruidspaar is echt, voelt zich enorm vereerd dat iedereen de moeite heeft genomen om er vandaag bij te zijn, om je mooiste kleren aan te trekken. Dank je wel daarvoor. Je voelt hier ook vandaag alle liefde en de emotie. En volgens mij is de juiste keuze die is gemaakt. En ik weet nog heel goed dat Richard, die kwam Poetri voorstellen bij ons thuis. En nou, die twee die konden de ogen niet van elkaar afhouden. Uber trots was die jongen. Dus, en andersom ook. Ja, lief Poet. Ik ken je nu een jaar of 20. En ik heb je met de tijd beter leren kennen, denk ik. Je bent iemand waar je ook de tijd voor moet nemen. En dat maakt ook dat je zo'n dierbare vriendin voor me bent. Eentje waarvan ik weet dat ze er altijd voor me is, me onvoorwaardelijk steunt, trots op me is en die ook de belangrijke dingen in het leven met me deelt. En dan kom je erachter wat voor een prachtig mens je bent. Richard zei dat Poetri in mijn leven kwam, was voor mij een absoluut hoogtepunt. Ik ontdekte dat het gevoel van houd ik van nog veel groter kan zijn en dieper kan gaan dan ik ooit voor mogelijk hield. Voor hem verhuisden ze naar Oosterhout en ja, dat was wel even wennen, hè? Maar inmiddels is het oké en samen is het leven meer dan goed. Zo weinig als Poetri eerst van kinderen moest weten, zo gek is ze nu op Lars en Nienke. Deze twee lieverds verrijken Richard's leven al, vanaf hun geboorte natuurlijk, maar sinds een aantal jaren dus ook het hare. Lieve pap en poe, we vinden het heel fijn dat jullie vandaag trouwen. Papa, jij bent heel aardig en soms ook vaak grappig. Samen moeten we altijd veel lachen. Meestal maak je wel 10 miljoen grappen per dag. Als ik 1 miljoen win, geef ik de helft aan jullie. Richard, Leonardus, Johannes, Antonius, Evers, neem jij aan. Tot jouw wettige echtgenote, Poetri, Larissa, Schoornagel. En beloof je trouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. En wat is daarop jouw antwoord? Ja, heel graag. Poetri, Larissa, Schoornagel, neem jij aan tot jouw wettige echtgenoot. Richard, Leonardus, Johannes, Antonius, Evers. En beloof je trouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verdient. En wat is daarop jouw antwoord? Ja. Poetri, Richard, ik vind jullie echt een geweldig stijl. En ik ben ook heel blij en heel trots dat ik vandaag ook weer jullie getuige mag zijn. Ik denk dat ik je wil zeggen, je raakt me in de kern, Poetje. Je bent een prachtig mens. En ik snap wel... Sorry. Ik snap wel waarom Richard je zo graag aan zijn zijde heeft. Love you. Het is nogal wat, Poetri. Je hebt heel veel moeten doorstaan. Je vat het voor mij samen. Je zei, in 2010 verloor ik mijn zus. 3 jaar later gingen mijn ouders na 45 jaar huwelijk uit elkaar. Mijn moeder vertrok 2 jaar na de scheiding voor een nieuw leven zonder achterom te kijken. En nog na 2 jaar moest ik afscheid nemen van mijn vader. Op een gegeven moment voelt het natuurlijk alsof je er helemaal alleen voor staat. Maar in die jaren kwam Richard ook op je pad. En dat was voor jou een godsgeschenk. You broke and you mended. Your story has not ended. You're stronger because of the pain. Sinds ik jou ken, heb ik het gevoel dat ik echt mezelf kan zijn. Je hebt mij, maar ook Lars en Nienke geleerd om breder naar de wereld te kijken. En op een nieuwe, andere manier naar dingen te kijken. Elke keer weer besef ik me dan hoe rijk ik eigenlijk ben met jou in mijn leven. Ik voel me gewoon thuis bij je en het liefste heb ik je gewoon eigenlijk altijd om me heen hangen. Lieverd, ik hou onwijs veel van je. Ik ben weer een beetje minder die dwalende eenling. Je hebt een warm nestje om me heen gebouwd. En je laat me lachen als het even zwaar wordt. Je leert me dat gevoelens niet te verstopt hoeven worden. Ik kan mezelf zijn bij je. Je ziet me. Ik voel me alle dagen geliefd. The broken can be beautiful. Alles is leuk aan jou.
Je bent een lieve bonusmoeder en we zijn heel erg blij met je. We willen jullie nooit meer kwijt. Lieve liefste, elke dag. Ik heb je lieve liefste, elke dag. Lieve liefste, elke dag.